In Los Angeles is Elizabeth Taylor overleden. Toen Taylor 9 jaar oud was, debuteerde ze op het witte doek. Haar eerste grote film was Lassie Come Home uit 1943. Door deze film vestigde de jonge Taylor de aandacht op zich en kon ze in meer films spelen. Taylor won 2 keer een Academy Award voor beste vrouwelijke hoofdrol. In 1960 voor Butterfield 8 en in 1966 voor Who is Afraid of Virginia Woolf. Taylor stak ook veel tijd en energie in liefdadigheid, vooral met betrekking tot AIDS. Na de dood van haar vriend Rock Hudson, hielp ze met het oprichten van de American Foundation for AIDS Research. Taylor was ook goed bevriend met Michael Jackson. Zelf had Taylor de laatste jaren erg te lijden onder haar gezondheid. Ze leed aan een hartfalen, een aandoening waarbij het hart onvoldoende bloed door het lichaam pompt. In de ochtend van 23 maart 2011 is Taylor overleden in Los Angeles aan een hartverlamming. Taylor werd 79 jaar oud.